Goedemiddag allemaal. Goedemiddag. Vandaag ga ik presenteren over onze module intensieve ouderenzorg. Dus deze is mijn inleiding voor de presentatie. Is een beetje veel, maar komt goed. Gaan we aan de slag. Dus vandaag is over, ten eerste is over demografische ontwikkelingen. Dus ten eerste is aantal ouderen neemt toe. Dus het aantal van 75-plusser neemt toe tot 2030. De verwachtingen is dat er in 2030 ruim 2 miljoen ouderen van 75 en plusser zijn. Dus neemt toe. Dus 12% van de bevolking. Dus hier kunnen we zien dat in 2018 die ouderen zijn gewoon ruim 600 miljoen, maar in 2030 gaat bijna 1 miljoen. En daarna, dus dat is niet alleen over Nederlander ouderen, maar ook migranten ouderen hebben andere wensen. Dus in Nederland wonen niet alleen Nederlander ouderen, maar ook van die buitenlander. Dus vaak komen uit Surinamers, Turken of Marokkaans. Dus deze ouderen gaat ook beïnvloed met zorg in Nederland. En daarna tekort aan mantelzorgen en professional. Dus het aantal mensen dat beschikbaar is om zorg voor die ouderen zal komende jaren fors afnemen. Dus de tekorten aan zorgprofessional nemen verder toe en ook het aantal potentiële mantelzorgen neemt af. Dus in de toekomst gaat ouderen samenwonen, maar niet getrouwd of hebben geen kinderen. En dan prevalentie en incidentie in ouderenzorg. Ten eerste is dementie. Dementie is de duurste ziekte in Nederland. Dus het aantal personen met dementie in 2021 in Nederland geschat op bijna 300 personen. Dus deze omvang neemt sterk toe met de leeftijd. Dus van 5 mensen, dat is een grote kans met dementie. Dat is ook beïnvloed met die palliatieve zorg. Dus bij circa 70 van die sterfgevallen is mogelijk behoefte geweest aan palliatieve zorg. Dus hier hebben een volksgezondheidsinfo.nl en ook met de andere partijen een programma. Dus is al gestart vanaf 2015. Dat is over palliatie meer dan zorg. Dus deze programma heeft een doel, het merkbaar verbeteren van de palliatieve zorg voor de patiënt en dienstnaasten. Dus en dan vervolg met die tweede programma, dus begon van 2020. Dus het focus zijn bewustwording en cultuur, zorg, innovatie en kwaliteit, organisatie en continuïteit van de zorg en participatie en ondersteuning. En daarna kwetsbare ouderen. Dus kwetsbare ouderen zijn ouderen die moeite hebben met hun fysieke, cognitieve, sociale en ook fysieke gezondheid. Dus meestal kwetsbare ouderen hebben een complexe zorgvraag. En daarna hebben we actuele ontwikkelingen in ouderenbeleid. Deze is van macroniveau, dus nationaal beleid. Ten eerste hebben we wet en beleid, wetgeving en beleid. Dus zorgverzekeringswet en wet langdurige zorg regelen over financiële tot zorg voor ouderen. En WMO of wet maatschappelijke ondersteuning regelen dat de mensen zo lang mogelijk blijven thuis kunnen wonen en zelfstandig zijn. En dan hebben we WOZO, dat is een wonenondersteuning en zorg voor ouderen. En het als doel om ouderen langer zelfstandig te laten wonen en zorgefficiëntie in te zetten. Daarna hebben we IZA of Integraal Zorgakkoord. Deze focust op passende zorg, digitalisering en het verminderen van administratieve lasten. En de juiste zorg op de juiste plek is het onderdeel van de Integraal Zorgakkoord.
Dus deze gaat voor preventief en wijkverpleging. Laatste is gezond en actief leven akkoord. Dus gezonde generatie te realiseren in 2040. Het doel is samenwerking tussen gemeente, GGD, zorgverzekeraar en het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport. En daarna hebben we van mesoniveau, dus beleidsmaatregelen binnen organisatie. Er zijn verstrekking van zelfstandigheid en eigenregie. En dan personeelstekorten, innovatief personeelsbeleid, dus flexibel roosteren, bijvoorbeeld via zelfroostering. En daarna digitalisering van ouderenzorg. En dan samenwerking in netwerken. Dus hier hebben we ook samenwerking met de Reiner de Graaf ziekenhuis. En van microniveau, er zijn integratie en samenwerking, continuïteit van zorg, kwaliteitsverbetering, focus op preventie en gezondheidspromotie, innovatie in de zorg, zelfredzaamheid, positieve gezondheid en persoonsgerichte zorg. En dan heb ik hier mijn visie op gezondheid als HBO-verpleegkundige. Dus als HBO-verpleegkundige bied ik professioneel zorg op een holistische wijze met behoud van zelfregie en respect voor de cultuur van cliënten met goede samenwerking en communicatie. En de visie van Pieter van Voorrijs zijn het leven en het welbevinden van onze cliënten zoals zij zelf willen, daar staan we voor. Dus deze is gekoppeld aan mijn visie, dus zoveel mogelijk zelfredzaamheid te behouden en eigen regie. En wat vind ik belangrijk? Zijn cliënt staat centraal, eigen regie, positieve gezondheid en persoonsgerichte zorg. En dan verzamelen van relevante gegevens. Hier gebruik ik 4 domeinen, wat ik werk in het verpleeghuis. Dus er zijn wonen- en leefomstandigheden, participatie, mentaal welbevinden en lichamelijk welbevinden. Dus per domein helpt ook om te inventariseren van de cliënt nodig is om beter te voelen en zelfregie te nemen. En voor de persoonsgerichte zorg gebruik ik mijn positieve gezondheid. Deze is korte beschrijving over mijn cliënt. Dus mijn vrouw is 85 jaar oud, woont sinds 2018 op de afdeling. In 2018 CVA vastgesteld en daarna heeft voorgeschiedenis van hypertensie, verlam aan de linkerkant van het lichaam. Mijn vrouw heeft ook katheter, dus mobiliteit, gebruik van trippelend rolstoel. En dan ondersteund bij ADL-zorg. Mijn vrouw is een positieve vrouw en houdt van tekenen en boeklezen. Dus het nieuws zijn vorige maand. Mijn vrouw heeft een nieuwe CVA doorgemaakt. Dus opname in het ziekenhuis voor 5 dagen. En dan bij teruggekomen was mijn vrouw achteruitgaan, pijnklachten en vermoeidheid. Deze is voor geschiedenis van mevrouw. Dus mevrouw heeft ook een scoliose en bouwklachten bij obstipatie en vitamine D, B12 deficiëntie en osteoporose. Deze is haar medicatie. En daarna heb ik ook screening ingevuld. Dus deze is voor de pijn. Het score is 8. Dus voor deze lijst, als die resultaat is meer dan 5, dus dat betekent duidelijk mogelijk op aanwezigheid van de pijn. Ik heb ook een battle index ingevuld voor die ADL-zorg. En dan het resultaat 7, dat betekent ernstige hulpbehoeven. En dan heb ik een indicator complexiteit van de patiënt en ook GFI-lijst. Die resultaat is 9, sorry. Dus meer dan 4 is kwetsbare patiënt. En deze voor positieve gezondheid heb ik samen met mijn vrouw ingevuld. Dus het laatste score is van lichaam, dus 5. Dat heeft mee te maken met verlam aan de zijdekant van haar lichaam.
dan heb ik anamnese met 4 levensdomeinen. Dus ten eerste is woon- en leefomstandigheden. Dus mevrouw is zeer tevreden met haar appartement. Vroeger was ze een kunstdocent, heeft ook een grote collectie boeken. En dan alle spullen in haar kamer zijn volledig naar haar wens. En dan participatie. Mevrouw heeft goed contact met de bewoners en andere zorgpersoneel. Dus haar man elke dag komt op bezoek. Mevrouw heeft 2 kinderen. Mevrouw heeft ook lesgroep. En elke week komen er meerdere mensen naar het appartement om samen met mevrouw te schilderen, zeg maar. En dan mentaal welbevinden. Dus mevrouw is bewust met haar ziekte. Ze is gemotiveerd om door te gaan met wat ze nog kan doen. Maar soms raakt mevrouw snel gefrustreerd wanneer de dingen niet volgens plan. Bijvoorbeeld als ze wil boterham smeren, soms haar arm kan niet met die mes houden. Dus gaat ze plotseling boos worden en huilen vanwege haar huidige situatie. En daarna lichamelijk welbevinden natuurlijk. Dus verder achteruit gaan. Dus momenteel afhankelijk van ADL-zorg. Nu klaagt mevrouw vaak over spierpijn in haar benen en armen. Dus mevrouw ligt vaker in bed en langdurig in een rolstoel. Is vermoeidheid. En zij kan enkele stappen lopen. Mevrouw heeft ook katheter en hulp hierbij nodig om leeg te maken. Dus bij die vorige anamnese heb ik geriatrische syndromen, identificatie en analyseren. Er zijn emotionele labiliteit en stemmingswisselingen, kwetsbaarheid, chronische pijn en spierzwakte en mobiliteitsproblemen. Dus deze wetten vormen samen het juridisch kader voor zorg, privacy en rechten van patiënten in Nederland. En dan probleem vaststellen. Hier gebruik ik een PES-tool, dat weten jullie allemaal. Dus ik heb deze methode gekozen omdat PES, probleem etiologisch symptoom, is een internationale gebruikwoord om verpleegkundige probleem te bouwen. Dus deze is geschikt. En dan voor interventie gebruik ik Nanda Niknok. Dat is een bekend toen ik in Indonesia was en ook alles is gelabeld en duidelijk is zodat makkelijker diagnose, interventie en doelen kan stellen. Dus van die anamnese heb ik dan 2 actuele probleem en 2 risicoprobleem. Dus ten eerste is chronische pijn gerelateerd aan scoliose in de voorgeschiedenis, spierbelasting en ziektebeeld van CVA. Dus symptomen is spierpijn in benen en armen. En dan tekort gerelateerd aan cognitieve beperking atau uitgang verminder fysieke mobiliteit. Dus symptoom moeite met wazen van het lichaam afhankelijk van zorgverlener of hulpmiddelen. En dan risico op integratistoornis, dus mevrouw op hersenen plek liggen of zitten en ook verminderen mobiliteit. En dan risico op infectie, want mevrouw gebruikt een katheter. En dan voor mentaal welbevinden heb ik een verstoorde stemmingsregulatie, dus gerelateerd aan psychologische factoren, emotionele reactie op ziekte, tot plotselinge boosheid en huilbuien. Dus en dan heb ik ook samengevat, dus deze heb ik samen met de cliënt en ook verpleegkundige op afdeling besproken. Dus heb ik de prioriteit diagnose en dan 5 diagnostiek. En deze is zorgdoelen en interventie. Voor diagnose 1 is chronische pijn, dus binnen 3 weken toont mevrouw effectieve manier om met pijn om te gaan. Dus die resultaat is mevrouw kan 1 pijnsverlichting zijn niet toe, zoals ademoefeningen. Dus de interventie zijn, mevrouw heeft een computer in haar kamer, dus gaan we, wat is het, visualisatie of video applicatie downloaden. Dus mevrouw kan elke dag of elke ochtend kijken. En ook mevrouw houdt van muziek jazz. Mevrouw heeft ook mobiele telefoon. Gaan we haar die muziek downloaden en kan ze dat luisteren.
En daarna voor diagnose 2 is de luchtzeiltekort. Dus natuurlijk binnen 3 weken kan mevrouw Aziza plaatsen op een niveau dat haalbaar is voor haar situatie. En dan de interventie zijn ondersteuning bieden bij wassen, aankleden, eten en toiletgang. En ook zoveel mogelijk zelfredzaamheid te behouden. En dan verstandige stemmingsregulatie. Dus de doelen is binnen 3 weken toont mevrouw verbetering in het omgaan met emotie. Voor deze interventie hebben we op de afdeling een agenda. Dus zeg maar, elke dag gaat de zorgverlener naar de patiënt die behoefte nodig een contactmoment. Dus dat is 15 tot 30 minuten alleen voor praatje maken of koffie drinken. En dan risico op hartintergestiestoornis. Dus goed observeren de interventie en smeren ze zelf in. En dan van risico op infectie. Dus binnen 3 weken geeft mevrouw geen klachten aan over katheter. Dus mevrouw observatie van urine katheter alleen vervangen volgens protocol of bij indicatie. Mevrouw krijgt ook regelmatig blaasspoelen voor die katheter. En dan deze is de technologie in de ouderenzorg en ook bekend bij onze afdeling. Zo Robert Dieren. En borgen van continuïteit van integrale zorg. Dus hier hebben we ONS dossier. Dus alle informatie kunnen via het dossier terugvinden. En ook de andere medewerkers kan lezen. Ook familie kunnen die rapportage lezen. Daarna gaan we die alle afspraken en agenda hier gezet. En hebben we zorgplan, is flexibel en wordt jaarlijks geëvalueerd in het MDO. En dan hebben we ook op de afdeling bewonersbespreking. Dus gaat elke 2 weken bespreking over de bewoners die hebben afspraak gemaakt. En dan gaan we bespreken over wat is het moet verbeterd worden enzovoort. En daarna kwaliteitskader ouderenzorg. Dus hier is een programma van Zorginstituut Nederland. Dus noemen we generiek Kompas, samenwerken aan kwaliteit van bestaan. Deze biedt ruimte voor een andere manier van kijken naar kwaliteit van bestaan en de rol van zorg daarin. Dus persoonsgerichte, veilig en effectieve zorg aan ouderen. Dus die 5 kompas zijn het kennen van de wensen en behoeften, het bouwen van netwerken, het werk organiseren, leren en ontwikkelen en dan inzicht in kwaliteit. Dus deze is bronnen van deze presentatie. Dat was het van mijn presentatie. Dankjewel voor jullie aandacht.